Gaan jullie ook zo meteen op slipjesjacht? Nee, wij gaan niet. Ik kom hier gewoon als... Ook wel op slipjesjacht, maar... slipjesjacht niet. slipjesjacht niet. Jullie gaan niet op slipjes? Nee. Maar het zijn wel paardenmannen, hoor. Vandaag hebben we de slipjacht in Waalden. En de slipjacht wil zeggen dat we van tevoren een spoortrekker een vossenspoor neerlegt waar de honden naar op zoek gaan. En wij weten eigenlijk niet precies waar we naartoe gaan. En wij volgen dus het veld, we hebben een sloot en een hindernis. En daar gaan wij vandaag heerlijk van genieten met het mooie weer. Lekker, hè? Nou. Mooie haring. En dat wij heel fijn mogen jagen hier en de gastvrijheid mogen hebben in Waalden. Die slip die heeft dus de hele week in een kooi met vossen gelegen. Dus die vossen hebben op die slip gepist eigenlijk, zo moet je zeggen. En dan krijg je dus die lucht van die vossen in die dingen. En dat noemt men scent. En die scent die trekken we dus door het veld heen. En die honden ruiken dat. En dan maken ze dus ook geluid. Dus op het moment dat je ze hoort blaffen en dan hebben ze echt het spoor te pakken. En dan gaan wij erachteraan. Het is zo dat we nu dus eigenlijk het spel naspelen wat men vroeger deed. Nou, we rijden eigenlijk iedere week zo'n jacht. En dat doen we met name met deze vereniging in Noord-Brabant. En dus we zien echt de mooiste plekjes van Brabant.